Nou, vandaag is zeker een belangrijke dag. We hebben vandaag eigenlijk een handtekening geplaatst onder een samenwerking die we willen starten met Earsize als internationale artiest, maar ook als een Bonaireaan, los van als een lokale ambassador, om hem eigenlijk ook gezamenlijk met TCB in te zetten om Bonaire te promoten. En dat gaan we doen gezamenlijk, op het, niet alleen maar op het gebied van muziek, maar ook hoe wij eigenlijk Bonaire willen profileren, meer dan alleen maar zon, zee en strand, maar juist vanuit het authentieke, het authentieke wat Bonaire eigenlijk aanbiedt qua beleving, qua cultuur, qua wat je kan ervaren in onze gemeenschap. Dat willen we juist neerzetten met een Bonaireaanse talent die juist ook op internationale vlakken heel veel following heeft. Heel veel mensen luisteren naar hem via zijn muziek. Dus we hebben nu met hem nu een concrete afspraak gemaakt hoe wij gezamenlijk te werk gaan rondom deze traject. En het gezamenlijke traject zijn vanuit twee delen. Eerste deel is juist om hem ook te ondersteunen met zijn projecten waar hij dan op Bonaire wilt gaan promoten. Je kan je voorstellen voor een videoclip of whatever it is. Maar ook on the long run willen we ook met hem gezamenlijk inzetten om in de markten waar voor ons die belangrijk zijn voor ons, Bonaire promoten, maar dan echt via onze lokale ambassadeurs, waarvan zeker Earsize één ervan is. Voor degenen die het niet weten, toch wel even. Dit hebben jullie ook gedaan met onze Bonaireaanse sporters. Klopt. Dit is de traject deel 2. En het eerste deel van het traject hebben we al gedaan met onze Bonaireaanse sporters. Een Amado Vrieswijk als internationale windsurfer. Maar ook een Tati Frans of een Joep. Al deze talenten zijn juist Bonaireaanse talenten die hier wonen en in het buitenland profileren. En we willen gezamenlijk met hun het Bonaireaanse gevoel laten inzetten in onze marketing en uitingen. Als voorbeeld, Amado, los van het traject, hebben we nu een Bonaire bus gelanceerd met Amado in Europa. Die dan als Bonaire eigenlijk rondrijdt met de kans om een trip te winnen naar Bonaire, maar ook informatievoorzieningen als bus heeft. Dus er zijn verschillende projecten waar we op een creatieve manier toch Bonaire in de zonlicht willen plaatsen buiten in de verschillende landen in de wereld. Zijn er nog plannen voor de toekomst van Bonaire met wat betreft toerisme? Nou, zeker. We hebben heel veel plannen. Dit zijn allemaal van onze randvoorwaarden van de plannen die we willen gaan uitvoeren. We hebben een heel groot project die we in de tweede kwartaal van dit jaar willen implementeren. En dat is eigenlijk het realisatie van onze repositionering van Bonaire. Het strategie, het kleur qua branding, het gevoel van waar we naartoe gaan. En waar het onderdeel van de muziek ook een heel belangrijk onderdeel speelt in het positioneren van Bonaire. En dit zijn allemaal trajecten waar we nu eigenlijk mee bezig zijn. En dit zijn allemaal steeds momentenopnames. Waar we eigenlijk weer laten zien hoe wij erin gaan groeien en hoe wij eigenlijk deze traject gaan uitvoeren.